Ja, wij hebben zogenaamde doortraproutes uitstippeld. Wij nemen dat seniorproof routes. En dat zijn routes die rekening houden met brede fietspaden, net hele gebrechtjes, net hele diepe aquaducten, een fijne berm. En eigenlijk werden de kruispunten een beetje veilig binnen. We proberen ze zo veilig mogelijk te vinden. We hebben hier in Dokkum en in Damwar uitzetten. En uiteindelijk hebben wij ze uitzetten, maar we willen heel graag weten wat de doelgroep er zelf van vindt. Want dat is uiteindelijk ook de bedoeling dat die hem fietsen gaan en testen gaan van hey, vinden we nou het fietspad ik breed genoeg of is hij te smal? Senioren die de route testen willen, kunnen makkelijk meedoen. Dan hoeven ze eigenlijk alleen maar een mailtje te sturen naar fietsschool@fietsersbond.nl. Dan zetten ze erbij welke route, Dokkum of Damwar. En dan krijgen ze van u de route en het beoordelingsformulier. Op individuele wijze kunnen ze zelf fietsen. Dat heb ik die vanwege de coronamaatregelen. Nou, het is coronaproof, dus mensen kunnen lekker op hun eigen tijd, hun eigen manier, eigen tempo kunnen ze de route testen. De achterliggende groen is eigenlijk dat mensen niet meer fietsen gaan, want wij willen met ons programma doortrappen. Ik de fietser op een fiets zetten en eigenlijk zo veilig mogelijk tot in 100ste bloeien fietsen. Het is een heerlijke route om lekker rustig te fietsen. Het is voor ons een stimulans geweest om meer te gaan fietsen. En om de omgeving ook wat beter te leren kennen. Ik bedoel, je pikt zelf niet zo vlug die speciale plekjes. Je fietst wel, maar om nou echt een bepaalde route te fietsen, daar ken je de omgeving eigenlijk ook al niet goed voor. En zo op deze manier kom je op plekken waar je anders waarschijnlijk nooit komt. Mijn vrouw is nooit een echte fietser geweest. Maar bij deze twee routes zegt, wanneer gaan we weer? Nou, december hopen we van heel soort fietsers een mening. En dan geven we hem onpassing. Nou, dan leidt er in ieder geval in elke gemeente een route die seniorproof is. Dus ja, als je dan toeristen komen en die willen graag fietsen. Of die willen als oudere fietser het fietsen wat oppakken. Je hebt bijvoorbeeld je heuprutsen, je wil weer op de fiets stappen. Nou, dan pak je de doortraproute. Want dan weet je zeker dat er geen rare knelpunten niet zitten. Dus we willen eigenlijk daarna de route promoten. En dan is het eigenlijk de senioren die bepalen dan voor de senioren. Dus door senioren, voor senioren. Nou, dat is natuurlijk een heel mooi systeem.